Voorbereid op het woord en zingen. Roh suci sing urip kebaiku. Roh suci sing urip kebaiku. Roh suci sing urip daniku. Dong kiramu ing uripku. Kuat ngongku mlaku. Roh suci, Roh suci sing urip kebaiku. Roh suci sing urip daniku. Dong kiramu ing uripku. Kuat ngongku mlaku. Nguculi urip sulur sing kemana. Mulike atine sulur sing dalura. Lambukake mripat sing ora weruh. Dadeke uripku abdimu kebaikan roh sucimu kanggo ngluhurke gedene kuasamu. Roh suci, Roh suci sing urip kebaiku. Roh suci sing urip daniku. Dong kiramu ing uripku. Kuat ngongku mlaku. Roh suci
komt nogmaals tot uw aangezicht. En ik wil in het bijzonder bidden voor onze oudste zuster Rinja, die straks het woord zal voortbrengen, Vader. Vader, dat u uw hand op haar zult leggen en haar hemelse kracht, wijsheid en inzicht zult geven, Vader. Vader, dat u haar hart mag vullen met vrede, liefde, rust, Vader. En dat de woorden die ze zal uitspreken, dat het slechts uw woorden mogen zijn, Vader. En dat wij als uw kinderen vanmorgen hier in uw huis, dat we uw woord in ons hart mogen dragen, Vader. Vader, en dat we uw woord mogen evangeliseren aan degenen die u nog niet kennen, Vader. Vader, helpt u ons, Vader. En laat uw woord ons tot zegen zijn, Vader. En ik leg al deze gebeden in uw machtige handen. Geeft u ons een gezegende eredienst verder. In Jezus' naam. Amen. God zegen. Shalom, lieve zusters en broeders. Ik heet u allen van harte welkom op deze mooie zondagochtend. Aku sangka kene ngaturake keselamatan lan selamat esok ing jenenge Gusti Yesus Kristus lan sedulurku kabeh sing delok lan ngrungokke via Facebook, website lan radio Arkitu. Para sedulur, ayo bebarengan karo aku buka pituture Gusti ing dina iki sangka kitab Matius bab 10 ayat 14. Matius 10 vers 14 14. Aku maca sangka kitab suci. Lan yen ana wong sing ora nampani kowe lan ora ngrungokke tembungmu terus lunga lan metu sangka omah utawa kutha kono lan ketapno lebune sikilmu. Uit NBG lees ik. En indien iemand u niet ontvangt of uw woorden niet hoort, verlaat dat huis of die stad en schud het stof uw voeten af. Dino iki aku kepengen ngekei tema sangka pituture Gusti iki yaiku schud kritiek af. Schud kritiek van je af. Kritiek die ketokne. Laten wij deze dienst opdragen aan de Heer. Ayo patotungo para sedulur. Gusti matur nuwun esuk iki awake dhewe bisa ngrungokake tembungmu meneh. Gusti pituturmu sing ngekei pitulungan lan kekuatan. Ngekei awake dhewe ati sing wicaksana amarga awake dhewe bisa tunung pituturmu. Lan pituturmu bisa rewangi awake dhewe saben dina. Nuntun awake dhewe Gusti lan aku ndedonge lang jenenge Gusti Jezus. Zo wil ik ook bidden voor de gemeente Toevlucht. Vader, en ook voor onze pastoor, Patasman en zuster Esther. Heer, dat u hen daar zult zegenen, Vader, dat u ook met hen wilt zijn. Dat zij ook uw woord daar mogen verkondigen, Vader. En dat velen tot u zullen komen, Vader. Heer, dank u, Vader, voor deze ochtend, dat we weer naar uw woord mogen luisteren. Dat uw woord ons kracht zal geven, Heer. Geef ons een wijs hart, zodat wij uw woord kunnen begrijpen. En dat wij uw woord elke dag mogen gebruiken en toepassen in ons dagelijks leven. Leid ons door uw woord, Heer. En dit alles bid ik in Jezus' naam. Halleluja. Amen. Dat was een mondje vol Javaans. Maar vergeef mij als de uitspraak misschien niet zo
aangenaam klinkt, maar ik doe mijn best om het elke dag te verbeteren. Geliefden, als we kijken in Mattheüs 10, daar gaat het over de opdracht die Jezus aan zijn discipelen had gegeven om budal nganggo tembung gestuurd om het woord te verkondigen. En hij zegt in het woord: Yesus terus nyeluk murid rolas lan poto dikei pangwasa nundungi roh Allah lan masrake sak rupane loro lan sak rupane memolo. Lan jenenge para rasul rolas moyo kuwi sing wiwitan Simon sing diarani Petrus. En dit zijn dan de discipelen die gestuurd heeft om mensen te gaan genezen, de blinden te laten zien, ja, dus hij heeft zijn discipelen gestuurd om het woord van de Heer te verkondigen, om het evangelie, het goede nieuws te vertellen. En dat te zeggen dat Gods nieuwe wereld dichtbij is. En hij heeft ook gezegd, wanneer de leerlingen in de stad of dorp kwamen, moesten ze uitzoeken wie hen van harte zou willen ontvangen. In dat huis moeten ze blijven totdat ze naar een volgende plaats zouden gaan. Dus niet van het ene huis naar het andere. En omdat ze bijvoorbeeld niet tevreden waren met de verzorging die mogelijk in een ander huis beter zou zijn. Van die gastvrijheid mochten ze genieten, zonder zelf allerlei dingen mee te nemen voor onderweg. God zou via mensen voor hen zorgen. Waar zij gastvrij ontvangen worden, zou hun vrede over de mensen in het huis zijn. Wilde men niet gastvrij ontvangen, dan moesten ze weggaan uit dat huis of uit de stad. Ze moesten niet eindeloos proberen of blijven proberen om mensen te veranderen. En dan zegt hij in vers 12 en 13. Yen kowe mlebu ing omahe wonge, ulukno salamu. Ja, geef de zegen. Yen karo seneng nampani salamu. Salamu tungke marang wong-wong kuwi. Nanging yen ora seneng, salamu kuwi bali marang kowe meneh. Als u een huis binnengaat, begroet het dan. En als dat huis het waard is, laat dan uw vrede erover komen. Maar als het dat niet waard is, laat dan uw vrede tot u terugkeren. Geliefden, het was gebruikelijk om mensen te begroeten met shalom, zoals wij dat ook doen. Wat vrede betekent. En Jezus zegt hier dat wanneer zijn apostelen mensen vinden die openstaan voor God en voor het evangelie, dat zij die mensen van het huis Gods vrede toewensen. En dat is een zegen die zij kunnen uitspreken, want wanneer iemand openstaat voor het koninkrijk van God, dan is het gevolg dat zij inderdaad de vrede met God en de vrede van God zullen krijgen. Daarentegen, wanneer iemand niet openstaat voor God en voor het evangelie, dan kunnen de apostelen niet Gods vrede over hen uitspreken. Want wanneer iemand Gods koninkrijk niet volledig aanvaardt, dan zullen zij niets te weten komen van de vrede met God en de vrede van God. En dan is wat dan in vers 14 wordt gezegd. En als iemand u niet ontvangt en niet naar uw woorden luistert, vertrek dan uit het huis of die stad en schud het stof van uw voeten. En in het Sranantongoyos lees ik het. En efu, asori, tak densma no wani meki untang na ding, no so
de noa arki sa unitaki, da umus naki asanti puru na un futu te un equilibria uso noso a foto dati. Duidelijk toch? Het is ook net als je met je handen zegt, ai, ik banangayu. Is net ook de voeten, de stof van de voeten schudden. Ook in het dagelijks leven, wanneer wij Gods werk willen doen of bezig zijn met Gods werk, stuit je soms op mensen die niet naar jou willen luisteren of mensen die alleen maar kritiek leveren. Laten we eerst kijken naar het woord kritiek. Geliefden, kritiek is gemakkelijk om te geven, maar moeilijk te ontvangen. Als Patoni iets moois aan dan kan ik makkelijk aan hem zeggen, hij heeft een mooie. Maar soms, mino luku misrefi, mino de mooi toe, maar me begin leven kritiek. Toch? En voor Tony is het, en voor mij is het dan ook niet makkelijk als iemand mij wat gaat zeggen. Dan word ik boos. Maar om iemand kritiek te geven, is het zo gemakkelijk gaat het uit je mond. Je this, je dat, je bent dit. Maar als mensen zeggen, Rien, je bent dit. Ik skeer uit tot en met. En dat is in het dagelijks leven ook zo. Ik denk dat wanneer we kritiek leveren, het wil zeggen dat mensen zeggen, je hebt positieve en negatieve kritiek. Maar meestal is een kritiek negatief omdat het iets is dat zij niet, dus de persoon niet leuk vindt of het hem niet aanstaat. Wat is de betekenis van kritiek? Apa tegese kritiek? Kritiek wil zeggen, ora setuju. Het betekent, je bent er niet mee eens. En net zoals ik ook zeg, kritiek hoeft niet altijd negatief te zijn. Het betekent ook het beoordelen van iets of iemand of commentaar leveren. Ngatili opowae of wong liyo. Het kan ook zijn het noemen van fouten bij iemand vinden of zeggen van dat is fout. En opbouwende kritiek, je hebt negatief kritiek en je hebt opbouwende kritiek is waar je iets van kunt leren. Bijvoorbeeld als iemand zo zeggen, Rien, je jurk staat scheef, andere keer draag je jurk goed of zo. Dan moet ik niet boos worden. Dan moet ik zeggen van, die persoon heeft gelijk. Misschien hangt mijn mouw misschien te veel aan één kant, waardoor niet ooglijk is. Is dat ook een kritiek, maar een positieve, omdat ik daaruit kan leren. Dus is kritiek wanneer je iets niet goed vindt of een afkeuring van iets wat je doet of zegt. Bijna elke dag als we Facebook openen, dan zie je kritiek op VP, kritiek op president, kritiek op alles. Consumentenpakketten worden heel pick-up vol bij een persoon of thuis afgeleverd, is weer kritiek. Kritiek, het afschudden, de stof van je voeten afschudden, in de Bijbel betekent eigenlijk iets dat vastzit, dat los moet gaan. En het kan ook zijn dat je kritiek levert voor het reinigen van jezelf. Iedereen kent het verhaal van Pilatus, waar ze allemaal in hun hoofd hadden dat Jezus gekruisigd moest worden. Maar ze konden Pilatus geen enkele reden geven waarom Jezus gekruisigd moest worden. En elke keer als Pilatus vroeg, wat is de reden dat Jezus gekruisigd moest worden, hoorde je alleen maar, kruisig hem. Maar er was geen reden. En in Mattheüs 27, vers 24, wat zegt Pilatus daar? Mattheüs 27, vers 24. Toen Pilatus zag dat niets baatte, maar dat er veel eer oproer ontstond, nam hij water,
wist zich de handen ten aanschouwen van de schare en zeide, ik ben onschuldig aan zijn bloed. Gij moet zelf maar zien wat er van afkomt. Dus amang wassing anu, tak van, tot hier, ik ben niet meer verantwoordelijk. Geliefden, iedereen houdt van complimenten. Ik denk niet dat je naar iemand toestapt en zegt, je bent lelijk. Nee toch? Je bent mooi. Je hebt een mooie jurk aan. Je hebt mooi aan. Je lipstick zit goed op je lippen. Je hebt mooie eyeshadow. Het is leuk om deze dingen aan te horen. Maar kritiek? Moeilijk. Niemand vindt het leuk om zich te vergissen. En dat maakt het moeilijk als mensen ons niet moeten zeggen wat we niet willen horen. Ja, toch, je wil altijd zeggen van dat iemand zegt, je bent mooi. We willen alleen positiviteit horen. En vaak zeg ik, wil je geen kritiek? Zeg niets, wees niets en doe niets. Wil je geen kritiek? Ojo ngomong opo-opo, ojo dadi opo-opo, lan ojo nindaake opo-opo. Toch? Degene die wel iets zeggen, of zijn, of doen, gegarandeerd gaat men kritiek ontvangen. Soms is het terecht, maar ook vaak onterecht. Er zijn zoveel mensen die je door kritiek naar beneden willen halen. Maar natuurlijk zeg je ook, er is opbouwende kritiek. Maar de meeste kritiek wordt niet gegeven om je op te bouwen, maar om je af te breken. Kritiek wordt ook niet vaak gegeven om je te zegenen, maar om je te ontmoedigen. Onterechte kritiek doet veel pijn. En verdriet. Vooral als het onterecht is. Hè? En natuurlijk, meestal komt het uit jaloezie. Een geest van afgunst. Het wil zeggen, je hebt iets wat ik wil hebben. Ik kan soms ook aan Fabi zeggen, je jurk is niet mooi. Het is lelijk. Maar in mijn ati vind ik het mooi. Maar met jarusu omdat na eng abin to, mino abin. Daar is weer een afgunst. Je wil wat de persoon heeft. En daarom zijn er mensen die zijn kritisch, maar met welke bedoelingen? Mensen die kritisch zijn, willen je evenaren. Ze willen het beter doen dan je. Ze willen je overtreffen. Daar gaat het bij hun om. Maar geliefden, wanneer er kritiek wordt geleverd, kan je ook zeggen, degene die kritiek ontvangt hoor, Heer, ik dank u dat u de persoon gezegend heeft. Wilt u het alstublieft ook voor mij doen? Dus als ik kritiek lever, in plaats dat ik kritiek lever, dat ik zeg, mi briti dat ik op een mooie jurk. Toch? Maar niet met, het is een lelijke jurk, maar terwijl ik vind het mooi. Maar zo om er af te breken. Maar we kunnen dat ook anders zeggen. Hè? Soms heeft een mooie jurk. Meestal zeggen ze dan jaloers om wat die persoon heeft. Dan kan je God natuurlijk niet danken dat hij die persoon gaat zegenen. Integendeel. Hoe succesvoller je bent, bakal en kritiek. Des te meer krijg je kritiek. Zeg vandaag, ik schud het van me af. Ik leg het in de handen van de Heer. Aku masrake ing tangane Gusti Allah. Als kind van God wil ik andere mensen zegenen. Aku pengen berkay wong liya. Als God iemand anders zegen, wil ik blij zijn voor die persoon. Yen Gusti Allah berkay wong liya, aku pengen seneng karo wong iku. Gaat het lukken? Wanneer men kritiek op je leven dat je zegt, lief zijn tegenover die persoon. Geliefden, vaak wil God ons zegenen met overvloed en test Hij ons
of wij die zegen wel kunnen dragen. Bent u nog steeds jaloers als God een ander zegent? En begrijpt u God niet omdat die ander wel ontvangt waar u om gebeden heeft? Als dat het geval is, bekeer u dan. Mertobat. En als u reeds bekeerd bent en u hebt nog zulke gedachten, ga dan weer tot God en vraag hem wat je moet doen om van die gedachten af te komen. Hebt u nog steeds last van de kritiek die anderen op u hebben? Schud het van u af. Ga niet terugvechten, want dan krijgt u net zo'n akelig, onrein hart als degene die u pijn doet. Laat God uw advocaat zijn. Laat hem maar bewijzen dat het niet waar is wat die persoon zegt. Houd uw ogen gericht op hem, want hij zal alle dingen in orde maken. Blijf gefocust op God. Leer om te gaan met kritiek. Heb dusdanig veel vertrouwen in wie je bent in Christus. En dat je naar anderen kunt luisteren en open staat voor verandering, zonder dat je het gevoel hebt dat je met hun standpunt moet instemmen of hun goedkeuring moet krijgen. Wanneer men kritiek levert, ga dan niet direct happen of terugreageren, maar ga even na van, die persoon heeft kritiek geleverd. Waarom? Wat is er fout aan? Ga tot de Heer praten en vraag de Heer van, God, heb ik die persoon wat gedaan dat er kritiek is geleverd op mij? Of gewoon even na van, heb ik iets gezegd? Heb ik iets gedaan dat die persoon kritiek levert? Als men kritiek levert, dat u gelijk zegt, je hebt gelijk, maar ga erna. Of de kritiek wel juist is, of is het een kritiek om je te ontmoedigen, dus een negatief kritiek. Geliefden, God heeft grootsheid in je geplant. Laat vandaag het begin zijn aan een groot avontuur terwijl je uitstapt en gebruik maakt van de gaven die Hij je heeft gegeven. Gebruik je gaven om God te behagen, om Gods karakter uit te beelden. Als je ervoor kiest om degene te zijn zoals God je geschapen heeft, dus uniek en anders dan anderen, dan kun je kritiek verwachten. Jezus heeft ook kritiek ontvangen tijdens zijn leven. Men wilde ook niet luisteren naar Jezus. Het leek wel of ze beter wisten dan Jezus. Het zal niet altijd makkelijk zijn om hiermee om te gaan. Maar je zult jezelf tekort doen als je tegen je eigen overtuiging ingaat. Dus als je de massa gaat volgen, terwijl je in je hart weet dat God je aan de andere kant leidt. En dat is de reden waarom mensen er nooit in slagen om zichzelf te zijn. Laat je eigen waarde niet door andermans kritiek bepalen. Heb het lef om anders te zijn. En ga goed om met kritiek. Kritiek ga je altijd hebben. Vooral als we Gods werk moeten doen, gaat er altijd kritiek komen. Maar wat doe je ermee? Hoe ga je ermee om? Wat leer je daaruit? Of laten we die kritiek links liggen? Zoek Gods stem in kritiek. Kunnen we kritiek naast ons neerleggen als het ons niet deugt? Er is een verhaal van koning David. David ging heel bijzonder om met kritiek van Simi in 2 Samuel 16. Daar was Simi het niet eens met wat David deed en begon hem uit te schelden. Hij begon hem onterecht te beschuldigen en bekogelde hem met stenen. De legeroverste van David, Abisai, die vroeg gelijk aan David, Bas, Jim to stemeren met me klaramang. Abisai vroeg David toestemming om Simi zijn kop eraf te slaan.
Het was geen respect meer, hè? En wat deed David? Want hoe je keert of draait, er moest opgetreden worden, want het was onjuist wat hij daar deed. Zijn uitspraken. En dit moest stoppen. En daarom, toen Abisai zo wilde optreden. Maar David, wijs geworden in zijn leven met God, zegt, laat hem maar vloeken. De Heer heeft het hem immers ingegeven. David reageert vanuit zijn relatie met God en vraagt zich af of en hoe God hier de regie voert. Hoe zal God reageren in deze? Met andere woorden, wat wil God mij zeggen in deze situatie? Geliefden, ook door kritiek wil God tot ons spreken. Probeer met de kritiek die je krijgt naar God toe te gaan. En zoek Gods stem in de kritiek die je krijgt. Wat wil Hij je leren? Het is een uitdaging, geliefden, aan u allen, om kritiek aan te horen en hoe om te gaan met kritiek. En voor zij die kritiek leveren, voor wij allen die kritiek leveren, ga na of het nodig is om kritiek te leveren. Of als het juist is. Ga niet onnodig kritiek leveren om mensen neer te halen of te breken. En vooral als u zelf het goede voorbeeld niet geeft. Zoals ik ook zei, dat Jezus ook kritiek heeft ondervonden. Dan lees je in Lucas 6:42. Dat is in de navolging van 36, wat men zegt. Dat als je een goed voorbeeld wil zijn, of als men kritiek levert, dat kijk eerst even naar jezelf en zeg van, is het nodig dat ik kritiek levert op die persoon? Lucas 6, vers 42. We beginnen bij 36. Wees barmhartig gelijk uw Vader barmhartig is. En oordeel niet, en gij zult niet geoordeeld worden. En veroordeelt niet, en gij zult niet veroordeeld worden. Laat los, en gij zult losgelaten worden. Geef, en u zal gegeven worden. Een goede, gedrukte, geschudde, overlopende maat zal men in uw schoot geven. Want met de maat waarmee gij meet, zal u weder gemeten worden. En als we 42 lezen, staat daar. Hoe kunt gij tot uw broeder zeggen, broeder, laat mij de splinter die in uw oog is wegdoen. Broeder, laat mij de splinter die in uw oog is wegdoen, terwijl gij de balk die in uw eigen oog is niet ziet. Huichelaar, doe eerst de balk weg uit uw oog en dan zult gij scherp kunnen zien om de splinter in het oog van uw broeder weg te doen. Geliefden, meestal als er kritiek wordt geleverd, dan is het zo dat de persoon niet eerst kijkt naar zichzelf, maar gelijk kritiek wil leveren aan anderen. Maar blijf gefocust op de Heer. En in Galaten, vers 1 tot en met 10. Galaten 1, vers 10 staat daar. Tracht ik thans mensen te winnen of God? Of zoek ik mensen te behagen? Indien ik nog mensen tracht te behagen, zou ik geen dienstknecht van Christus zijn. Dati kepriye saiki, sing tak goleki kuwi senengi manungsa apa senengi Gusti Allah? Apa aku ngupaya gawe senengi manungsa? Yen aku ijik kepingin gawe senengi manungsa, dati aku dudu abdine Christus. Geliefden, behaag niet de mens, maar God. Ayo nyenengke manungsa nanging marang Gusti Allah. Laten wij alle kritiek dat onnodig
dat negatief, dat u niet opbouwt, afschudden van je. Schud het af van je voeten. En als er kritiek is, wat je kan leren daaruit, ga zelf bij u na van wat doe ik ermee? Kritiek zult u als christenen altijd ondervinden in ons dagelijks leven. Het is niet makkelijk om kritiek aan te horen. Kritiek geven is makkelijk, maar blijf ook niet gefocust wanneer er kritiek wordt geleverd. Wat doe je ermee? Breng het naar God en vraag God, Heer, wat doe ik ermee? Kan ik wat eruit halen? If not, laat maar weg. Ga niet focussen op dingen die u achteruit brengt. Ga liever met een schoon geweten of met een rein hart. Ga dingen niet opkroppen als het niet nodig is. Die tjolki. Laat maar los. Nogmaals, kritiek zal er altijd zijn, maar hoe gaan wij om met kritiek? Laat kritiek u niet ontmoedigen om door te gaan met Gods werk. Gusti Perkai. God zegen. Halleluja, Heere God. Dank u voor uw woord vandaag, Heer. Heer, kritiek zullen wij als christenen altijd aanhoren. Maar het ligt bij ons. Het ligt aan ons wat wij met die kritiek moeten doen. Het voorbeeld van David was heel duidelijk. Hoe wij omgaan moeten gaan. Hoe wij omgaan met kritiek. Laat kritiek ons niet ontmoedigen. Laat kritiek ons leven niet beheersen. Maar laten wij doorgaan. U blijven dienen met geheel ons hart en verstand. En dat wij de geest van wijsheid mogen ontvangen. En dat wij door kunnen gaan, Vader. U te willen dienen op elke vlakte van uw werk, Heer. Nogmaals dank ik u voor het woord. Help ons het woord te begrijpen en dat wij dat ook mogen toepassen in ons dagelijks leven. Dank u, Heer. In Jezus' naam bid ik dit. Halleluja. Amen. Ja, nogmaals, geliefde broers en zusters. Schud het af van je. Word beter, maar word niet bitter. Als je bitter bent, pahit, ora kepenak nang ati ya. Maar kun je maar loro, je wordt ziek, je gezondheid gaat achteruit. Maar word beter en geloof. Heb geloof in God. Heb geloof in jezelf. Word sterk en word moedig. Zodat we elke situatie, hoe moeilijk het ook is, dat we dat kunnen overbruggen, kunnen trotseren. Ja, soms ik zeg altijd, het is moeilijk. Het is makkelijk om te zeggen als het niet voor je deur staat. Maar ja, laten we toch die kracht blijven vragen aan de Heer om die situatie te kunnen overbruggen. Laten we hier beëindigen. Sarampunge awake dhewe kepethuk karo Gusti ing sakjerone pangabekti bebarengan karo sakpadha-padha uga ing nampa piwulang sangka pituture Gusti. Ayo saiki padha bali lan nampa berkahe Gusti. Kawelasan lan katentreman pawake Gusti Allah Bapake awake dhewe ing swarga lan katresnane Gusti Yesus juru slamete awake dhewe uga pinuntune Sang Roh Suci ana ing kowe kabeh lan berkahi kowe karo berkah sing luber-luber saka swarga ing sakjerone bebrayatan penggawean lan peladenan wiwit dina iki nganti tekane Gusti Yesus marani awake dhewe
supaya bisa dadi siji ing swarga sak lawas-lawase. Amin. Gusti berkahi.